wel gereserveerd op van. Disco. Huh? Een disco filmpje. Ik ga toch wat maat moeten voorleggen. Ja, hè? Ja. Doe maar. Oké. Moet ik het wel een boodschap van de dag Message of the Day doen? Dat doe ik al. Message of the Day doen. Ik ben een broodworst. Ja. Goed. Gelijk van, oh my god, ik ben een priester. Turn that. Nee, eigenlijk niet. Erwin! Come here! Come here! You come! Alright, come at you! Zet een goede... Today? Nou, dan ga ik al naar jou toe. Why do you run? Maar je bent een epic. I will cut you up, bro. Volgens wel gelijk. Als je dan op je...